Iedereen ziet er tip-top mooi gaaf uit. Zullen we eens eventjes beginnen met een applaus voor jezelf, omdat het allemaal al gelukt is. Het gaat beginnen volgens mij. We zijn met een klein pezerike en zo meteen hoort de prins, de adjudant en de regelaar al dat hij het gaat worden. Maar de mensen weten het ook niet van het dorp, maar zij dus wel. Ze gaan nu aftellen. Mijn god, het is spannend, jongen. Wie gaat het worden? 4, 3, 2, 1. Ja! Tada! Slaap dat ding! Dit is Bart Storke uit Limburg. En dit is de Brabantse Christel de Laat. En vieren we u samen met in de aanloop nog het feest der feest. Wij gaan dus samen op stap voor de voorbereidingen van carnaval. Precies dat. En dan kom ik naar Brabant, dan kom je af en toe naar Limburg. Kijk gezellig. En dit is toch wel vastelovend, hè? Begint dat gezegd nou al? Hier, vat me voor. Oké, kom op, we gaan. 4, 3, 2, 1. Vandaag starten Bart en ik in Brabant. Althans, Bart feest al mee. Maar ik moet nog ekkers mijn radioprogramma afmaken. Dus ik schuif iets later aan. We kijken vandaag met de jongste pezerikken mee hoe het nou werkt. Het met de paplepel ingieten. Ben wel benieuwd wat nou eigenlijk een pezerik is. Oh, geweldig. Dan krijgt hij de muts op. Wat is je naam, jongen? Lucas. En ben je Lucas de eerste of de tweede of de zesde? De eerste. Echt waar? En hoe lang wist je dat al, zeg eens? Sinds 10 december. En hoe spannend is het dan om daar niks te mogen zeggen? Heel spannend. Ja? En waar kijk je het meest naar uit? Gewoon lekker feesten. Lekker feesten Ja. en lekker gek doen. Ja. Wat is je favoriete liedje? Ons moeder zei nog. Zing eens een stukje. Ons moeder zei nog. Doe dat nou niet. En dan met de handen in de Maar lucht. ik deed het toch. Ja, ik weet het. Ze zei het. Ze hebben er een goeie te pakken, die, of niet? Ja, maar nu moet de feestje nieuwe prins zich wel uit de vuurt gaan maken, want de zaal wordt vrijgemaakt voor de papa's en mama's, de opa's en oma's, grote en kleine prinsjes uit heel Varenbeek en de dorpjes eromheen. De hofkapel gaat zich al klaarmaken en de laatste decoraties voor de nieuwe kleine rood werden opgespeeld. We zin in deze carnaval. Ja, de kroegbaas, die zorgt dat het goed wordt. Christel heb ik nog niet gezien, maar wel een groepje dansbare stuterbelletjes. Wow, springen! Hé, hoe is het nu om de hele dag te springen? Kun je nog hoger? Hij is nog niet gevonden, wat een gekkigheid. Sorry. Heel goed, kom maar, ik ben te laat, dus ik moet zo door. Nou, dan gaan we op de foto's. Ons Mustafa, ja. Waar is Mustafa? Zo kan het niet meer, jongen. Waar is Mustafa? Ik heb jou nodig. Oh, daar is hij dan eigenlijk. Waar was je nu? Ik moest even op de foto en zo. Oh, hier op de foto. Dansen. Hey, ik weet al wie de prins gaat worden. Waar heb je dat geleerd dat ze goed kunnen dansen? Bij de springers. Met de dansmariekjes. Kun je nog één keer zo die spagaat doen zo? Samen met tante Christel. En jij ook? Nee, voor een spagaat moeten bij men al even niet meer zijn. Maar mijn gedachten gaan hier in de kroeg wel meteen terug naar mijn eigen kindercarnavalstijd. Kijk, wij hadden niet in de gaten wat al die ouders en vrijwilligers allemaal voor ons deden. We konden gewoon heerlijk zorgeloos ronddabberen, dansen, hossen en dollen. Kijk, hier worden de carnavalzaadjes geplant. Niet omdat het moet, maar omdat het gewoon heel leuk is. Nou, je ziet het wel, kindermiddag Ja, heerlijk, hier. met veel chips. Chips, Ranja. ranja. Zo allemaal van die jongen om En ons heen. kinderen, veel kinderen, ja. Veel kinderen, hier in heel Varenbeek. Maar waar ga je nou in? Heerlijk was ik. Heerlijk. In het theater, want jij kon niet, jij was zelf in het theater. Ja. En ik sprak ook met een Connie, toevallig. Wat heb jij gedaan daar? En dat was een butencup. En die streden voor de beste butenredner, zeg maar. Limburgse butencup. Nou, het was super gezellig. Heel veel mensen in het theater, volle bak. Had je ook volle bak? Volle bak, alles uitverkocht. Hoe is die klein?
Christel. Hoe is Christel? Je zit ook in een theater. Had je Christel meegenomen, was gezelliger geweest. Ja, Christel moest dus zelf in het theater optreden. Maar ik ook. Want ik mocht de optredens in elkaar praten en de zaal gaan opwarmen. Samen met mijn achterneef Ton. Dat is wel de Shelle Wikster van de WW en de Janse Bakkenband. En kapster Connie treedt vanavond ook op. Heb ze nog moeten werken vandaag, of niet? Ja. Hoeveel duurt het eigenlijk, dat butereten? Dat vroeg ik me ook zelf ook af. Waarom doe ik dat eigenlijk? Je hebt al zoveel En aan. geef het antwoord aan. Voor dat gevoel daarna. Maar wat is dat gevoel dan? Oh, heerlijk. De endorfine of ik weet niet wat voor stofjes ze aanmaakt. Wauw. En doen ze dit aan uw lever als het knippen? Of is het ja, nee, te vergelijken? Of Nee, dat knippen, dat is natuurlijk loester mijn oor, zo toch een kappersvak. Dus ik bedoel, dat is met de paplepel in. Maar ik moet naar de toneelschool. Oké. Want dat is wel iets wat ik wil. Ik wil in een typetje zien. Wie Inekes, Tinekes schoot. Maar dat, Ja, dat vind ik wel een beetje vergelijken. Ja, maar dat vind ik geweldig. En dan zag ik pap, nee, hier ligt die kapsalon. Dus, Du moest de zagen. ja, de continuïteit moest gewaarborgd blijven. Weer met kapster. Ja, maar gewoon naar de toneelschool. Ja, dat duurt ze er maar bij. Ja, die butenreders doen er allemaal gaat bij. Ze hebben er vaak een volledige baan. Zo is Maurice uit Kelpen-Olé werkvuurbereider in de boel. Het wordt de muzikale. De Limburgse butenreder komt eigenlijk niet buiten de provincie met zijn act. Nee, in Brabant kom ik nooit. Nee, want dat is een taalbarrière. Heel veel Brabants komen wel hier naartoe. Maar andersom, dan moet je het echt in het Nederlands gaan maken. En dan is de charme er vanaf. Dat wil ik niet. Ja, dat is de lange versie. Ja, dat is met de tekst. Maar dan gaan we toch met zingen. Ja, maar we doen eerst met de piano even oefenen. Dan doen we dan even dat. In het Limburgse, hè? Dat goede toon. Weet je het? Ik woon in de Wien. En nee, leger. Dat kent ze wel. Nee, een F. Ik woon in De Wien en het in het ven. En geloof maar dat ik mich erbij moet ren. Maar oven dan oven zal ik er Geweldig. zien. In het ven in de maneschijn. En Als de sterren. Ja, Wel in leeg, F, hè? in F. Nee, dat is goed. Dit is een C. Doe hem toch, ja. Hey Frank, dat is vorig jaar kampioen geworden. Ja. Remung toch? Biedt het grote butenkampioenschap. Ja, toch? vorig jaar was een zitter, maar toen was Remung natuurlijk in verboeing. Maar daar ben ik inderdaad best wel kampioen geworden. Daar ben ik kampioen geworden. En dan organiseert ze toch een alternatieve butencup in Heerlen en Zittert. Hoeveel eigenlijk? Hoeveel? Nou ja, het butenreden ligt me aan het hart. Ik vind dat een hartstikke mooie cultuur. En wat ik eigenlijk zo altijd bij de echte Limburgse butenkampioenschappen, dat zijn allemaal redelijke nieuwe buten. Dus er is altijd dat er een bepaalde spanning op zit. En de butenreders zijn dan toch nog een beetje een test. Die buten is nog niet volledig doorontwikkeld. Oké, dus de begin dan gaat je schrijven en dan moest ze gelijk op. Dan hebben we toch wel try-outs of niet? Ja, intussen is het wel iets veranderd. Vroeger was het niet. Vroeger is het bijna geen try-outs. Tegenwoordig zijn er al heel veel try-outs. Maar vroeger was het eigenlijk zo, de deeg zat toe een paar keer voor de spiegel. En dan ging ze naar de voorrondes. En dus eigenlijk was die buurt nog niet zo doorontwikkeld. Toen hebben we met veel gezegd, ja, we willen een alternatief en we willen eigenlijk niet met een jury werken. Dus we willen de lui laten bepalen wij dan gaan winnen. En we hebben er ook voor gekozen om het oude buiten weer opnieuw dat podium te geven. Dus een buurt die wel een ganse seizoen heeft metgedraaid, misschien wel 2. Ja, misschien 3. Die op alle zittingen geweest is. Ja, buurtrainer voelt zich vrier in dat type. Maar dit zijn alleen maar Limburg, zijn geen Brabants. Nee, dit zijn alleen maar Limburg. Waarom zijn er geen Brabants bij? Humor is natuurlijk altijd het persoonlijks. Hè. De ene vind ik dat leuk en de ander dit. Maar ik denk inderdaad dat van Limburg wel redelijk conservatief zijn gebleven met het buurten. Er zijn voornamelijk de verhalen in de buurt, het typetje. En daar houdt ze in Brabant eigenlijk al een snellere ontwikkeling. Die zijn wat vrier, die zijn ook sneller geneigd om de lui aan te spreken. Die zijn iets grover. Dan merk ik ook dat de mensen in Limburg dat ook eerder kunnen pakken vanuit Brabant dan in Limburg. Als Limburg hebben ze dan toch nog een beetje terwijl als in de Brabander het zijn, misschien ook door een ander accent. Ja, komt dat anders over op de lui. We moeten het roepen, de zaal gaat open. Ja. Kom. Mensen, de zaal gaat open. Jongens, we mogen dus aanvangen. Ja. Ja? Ja, ik heb we beginnen. Ja. Goedenavond mensen, goedenavond. Goedenavond samen. Wat leuk, wat leuk. Je hoort natuurlijk al in de gaten dat ik niet de echte Donald Trump ben. No.
als het licht op rood staat, dat betekent dat hij de buurt moet afronden. Is weer op groen, dan mag je lullen, praten. Als het dan oranje gaat, dan moet ze langzaam afronden. Dan weer rood, moet je stoppen. Ja. Je ziet, het is misschien kleurendoof. Komende week de vastelavond hier in Limburg weer great again. Verder, dames en heren. Geweldig, joh, geweldig. De wind zal masseren. Dat is het belangrijkste. Het is Steven Spinder en dan ik heren voor Gert Franke, de Schendekoningin. Wauw mensen, wat gaaf dat ik hier in vol ornaat vurig mocht staan. Steen, papier, schaar. Ja, mag jij beginnen? En ben jij een echte? Ja, een echte. Ja, echt. Wat maakt jou nou een echte? Ja, dat je een beetje weet wat er gebeurt allemaal, hè. Dat je kunt meepraten en de goede termen weten. En waren jij ook ooit zo'n kindje? Ja. En ben je toen ook ooit een van de raad of zo geweest? Nee, toen heb ik nog niet meegedaan. Wat betekent dat voor die jong? Ja, geweldig. Dit is de droom. Mooi. Voordat we uiteindelijk konden kiezen wie het ging worden, roepen ze al 5 keer, weet je al wie het gaat worden? Mogen we het al weten? Die zitten daar helemaal in. Oké, we zijn heel bijzonder hier, want we hebben hier natuurlijk 2 stukken van de microfoon. Ja. Welke kant geldt voor jou? Nou, meestal vier ik het wel in Brabant, maar in 2019 was mijn oom prins voor IJsselstein, dus Pielrus. En dan vier ik het meer in Limburg. Maar dat betekent dus, je oom in Limburg prins, dus je moeder of je vader is Limburgs? Mijn moeder is Limburgs. Ja, en je vader Brabants. Ja. Dus je bent eigen, hij is ons product. Dit is een ons product. Ja, dat is wat leuk. Het is ongelooflijk, jongen. Hoe voelt het nou om en Brabander en Limburger te zijn? Ja, het voelt gewoon normaal. Je bent gewoon een mens. Ja, weet niet beter. Ja, ik ben wel meer in Brabant, maar goed, ik vind in Limburg ook gewoon heel leuk. Maar het is wel mooi dat je zegt, ik ben gewoon een mens. Ja. Dat is mooi, dat vind ik mooi. Iedereen vandaan komt, boeit toch helemaal niet? Ja, toch? Ben jij de moeder of ben je... Nee. Ik ben commissie kleding. En ben je ook mee naaien en dat soort dingen? Ja, want alle broeken moeten op maat gemaakt worden van de Raad van 11. Dus... Je zei in een paars en geel. Hoe zeg je dat? Geel en paars? Pers en geel. Pers en geel. En die ik had dat eerder gezien, die piercerik of zoiets. Wat is dat eigenlijk? Pezerik. Wat is dat? Ja, een hele goeie. Ik kan hem niet uitleggen. Is er iets vies dan? Het klinkt een beetje vettig. Ja, het is het... Hoe zeg je het netjes? Mannelijk, vrouwelijk geslacht. Ja, help. Het duizelt ons een beetje, Jeroen, want het is paars en het is geel en het is pezerik. En een pezerik. Maar wat is dat eigenlijk een pezerik? Ja, dat is vroeger ontstaan volgens men bij een varkensblaas. Varkensblaas? Ja. Nou, wat het ook is wat die kinderen hier van jongs af aan op een moe gespeeld krijgen, het is onze raadsel. Maar we laten het even rusten, want de grote onthulling van de kleine hooglustigheid is eindelijk aanstaande. En het gaat weer een heleboel onthullingen en trotse ouders. En voor de kinderen is het natuurlijk super spannend. En terwijl voor de schermen de kleine pezerikken via een paars-gele raket worden gelanceerd naar hun carnavalsdoop, worden de laatste 3 straks door een erehaag naar het podium geleid. En dat is nodig,
Want ze zien zelf helemaal niks. Ze zijn nog even de positie aan het bepalen. Want dan komen ze dadelijk aan, hè? Wat is dit nou eigenlijk? Nou, dit is... Kijk, binnen zit al Baarschot, Berkel en Schot. Dat zijn al die plaatsen hier? Dat zijn al die plaatsen hieromheen. En daar komt de toekomstige Prins Carnaval. Met zijn adjudant? Of wat is het? Ik geen idee. Regelen? Zullen we het even vragen? Wacht even. Ja, we gaan ja. het gewoon even vragen. Hoi, Wie is de toekomstige prins? Kun je ook geluid maken? Oh nee, je kunt geen geluid maken. Het is topgeheim. En wat word jij dan? Kun je iets zeggen? Oh, adjudant. Over E.T. uit. Kom. Nou, heel veel succes. Ga zo op, hè. Veel plezier. Ja, hier ben ik. Ja. Hier, wacht, ik ga jou 3 keer rondjes draaien. Ja, Kijken ja. dat je dan Maar hoe mooi, hè? Zo jong en dan begint al met carnaval. Dan word je zo blind erin gegooid. En dat is een eer, hè, als je prins wordt. Ja, dat is Zullen we gaan kijken? Zullen we erachteraan gaan? Kom, zo. 20 voor moeten we weer beginnen. En dan gaat de wientrin beginnen. Connie. Die kon wel, dat kon niet. Zo flauw. Of is het er hoef. Maakt zich dat nu zelf het pak of niet? Nee, een nichtje van mij heeft dat niet voor Mart Visser, dat heeft het gemaakt. Wat doet ze zo vlak voordat ze begint? Nee, mich enthousiasmeren dadelijk. Dat ik naar binnen dat ik strak stond. Kom, godverdomme, de kind, het zat dat aan op de kop. Kom op, girl power. Girl power. Ja, maar er zijn niet zoveel vrouwen eigenlijk in de buurt. Nee, helaas. Wie kent dat? Ja, ik denk het toch een mannenwereld. Dat toch een mannenwereld is. Als vrouw moest ze zichzelf afkrijgen, manvriendelijk blijven, dat werkt. Dan mogen ze een beetje over de linkjes, maar niet te Ja, veel. tuurlijk niet. Alles binnen die vroeger aan die kleuterschool. Dan zat ik ook door alles traineren. Dus Ja, kom op. precies. Ja. Niet te netjes. Allee, zet hem op dadelijk, hè. Ja, zeker. Dat zet ik ook En die inderdaad pancho op, ook, ja, die ook maar op. Dankjewel. Hoi je. Hoppa! Zo, maar weer gaan we lopen uit. Zingen! Hallo, dat samen. Geweldig. Mensen, het vrouwelijke geslacht is van tegenwoordig gaat stormen. Goed halen! Is hier terug de wientrin! Ja, hoppa. En zo bent u vandaag kapster en steeds hier voor een volle theaterzaal. Alleen, erbij, de registratie, Omroep Brabant is erbij. Moet toch wel druk geven. Diep zin, en gaat die goed gezingen. Ik zeg, Bejong, dan moest je die pindakiers opstrieken. Helpt dat, zag er ik zeg, ja. Pindakaas, wie is er niet groot mee geworden? En deze is dan wel een goede. Knip je dat ook op of wordt die integraal uitgezonden? Hoe gaat dat? Nee, we knippen hem op. En we maken korte programma's van iedere buurtreden apart. Maar we maken ook een totaalprogramma waar ze allemaal in zitten. Maar we halen wel de beste stukken eruit. Oh, flink gelachen, hè? Ja, het is full house en de mensen ze amuseren zich groot. Wie gaat winnen vanavond? Ik hoop het, het is echt goed. Ik ga graag Wat zie je? Ja, graag gedaan. Dames en heren, Connie Bruiner. Oh my god, yes! I did it. Maar ja, dat is wel een buurt, hoppa en drinken, dat gaat dan wel werken. Maar ik ben trots op mezelf, echt. Yes, heerlijk. Heerlijk. Ging lekker, hè? Ja, heerlijk. Heel leuk, Heerlijk. proficiat. Dank Heel goed je. gedaan, goed gedaan. Heerlijk. Oh, ik schrok voor die Ja, mensen. die gingen staan als een staande ovatie. Daar heb je heel lang over gedaan. Nee, Ik maar keek nee, naar nee. links en denk oranje dicht, maar Dat hadden we wel af. Dus. En terwijl de laatste buitenrieder het podium verluidt, begeleiden Ton en ik het publiek tijdens de stemronde. Want waar de Brabantse en Limburgse kampioenschappen vooral juryprijzen zijn, bepaalt hier het publiek wie de winnaar wordt. En ook al is het vooral een familiaire aangelegenheid van ons kent ons onder de deelnemers, dat mooi tunkje, dat willen ze toch wel winnen. De winnaar van de Limburgse Butencup 2023, Connie Bruiner.
Koning Proficiat, hè. Leuk, Zie hè? je, echt te gek. Geniet maar een paar keer. Ja, Leuk, daar geniet komt ervan, nog geniet ervan. We niet. gaan nog Ja. niet drinken. Applaus, dames en heren, voor Suus de Brouwer. Spannend, hè? Ja, wat Ik gaat vind- er gebeuren? Nou ja, nou komen één voor één, komt iedereen dan, zeg maar, uit die pijl. En dan straks krijg je hier zo'n haag. Ja. En dan komt die nieuwe prins komt hier zo naar het podium. Met z'n drietjes. Met een met die... Spannend. We zitten al de hele tijd in dat ding. Maar het duurt wel best lang. Kan er genoeg zuurstof in zitten? Ik weet niet, er zaten geen gaten in, dus kunnen hem daar goed met de zuurstof naar voren dragen. Maar het is wel spannend en vooral de papa's en mama's en de opa's en oma's. Iedereen is hier. Iedereen is erbij. Iedereen is er. Vind je het ook spannend? Ik voel het gewoon klotsende oksels. Ik heb hem aan mijn fontanel Kan ik hangen. wel zien. Zal ik je even op de nek... Nee, dat was een grapje. High five aan de rechterkant. Jullie laatste. En dan is het bijna zover. Het pad wordt vrijgemaakt voor de 3 hoofdpersonen van deze middag. Daar gaan ze. Wat moet daar spannend zijn? Zo in die bol door een zee van geluid. Omringd door familie en vrienden die jou allemaal een fantastische carnaval gunnen. Applaus voor onze politie, wat ze gevonden hebben. Dit is wel echt vakwerk. Zet hem op, hè! Weg! Is hier, zet hem op! Jongens en meisjes, dames en heren, Guusje van Poppel! En daar staan ze dan, de nieuwe regelaar, de adjudant en de prins van het kindercarnaval in het Pezerike Gaat. Ze hebben dan niet alleen deze prachtige herinnering wie, maar ook een heerlijke toekomst vol vastelandsplezier. Om wat het Osfeest nog veel te bieden. Mooi, hè? Hier staan de trotse ouders van de nieuwe prins. Hoe mooi is dat? En ze staan te genieten, jongen. Gefeliciteerd, hè? Mooi, ga lekker genieten. Wat een gezelligheid. Jongen. Oh. Maar even, hebben wij veel gezien deze aflevering? Het duizelt me gewoon. Ik weet alleen nog steeds niet wat een perserik is. En een pezerik en een pezerik. En een Ja. pezerik is vet waar je hoe noemt dat Wat? gereedschap mee in vet. Maar het is eigenlijk gewoon een stierenlul of een varkenslul. Wat? Ja, dat is het. Gadverdamme. En eten ze dat bij de friet hier. Doe me een grote friet, 2 frikandel speciaal en een perserik. Speciaal. Kom, we gaan. Ik heb het koud. Oh ja. Koud, nek.